over iets van die buien af. Tot en met het weekeinde blijven die lage drukgebieden bij ons in de buurt liggen. Daarna komt het hoge drukgebied dichterbij. Waar we dan een beetje plezier van, dan krijgen we weer een weersverwachting. Van de hoogte gaan kunnen. Maar voorlopig zitten we in de kou. Het wordt zelfs nog een beetje kouder. Je ziet het blauwe gebied, het koude lucht, ziet het uitbreiden over onze omgeving. De komende 24 uur. Temperaturen gaan helemaal nog een stukje omlaag. Komt zelfs beneden de 15 graden gemiddeld te liggen. En dan natuurlijk een aantal buien in onze omgeving. Niet alleen bij ons, het zuiden van Scandinavië. Ja, in de Alpenlanden, Spanje, Portugal, een aantal steden. Regen- en onweersbuien. Het zuidwesten van Portugal. Al zorgen dat ze waarschijnlijk wat droog beneden van zon. De Canarische eilanden zien er prachtig uit. Het zuiden van Italië is het gewoon de zomer. En het laatste geldt ook voor de andere kant van de Middellandse Zee. De meeste Griekse en Turkse stranden is dat het geval. De bewolking boven ons land, je ziet het, ja, het is verbrokkeld. Het zijn typisch van die buien die over ons land heen komen. En er zitten nog een heleboel van die buien achter. Op het radarscherm kun je het mooi zien wat er eigenlijk aan de hand is. Nou, geen mooi, maar je kunt het wel zien. Die buien die van de tijd over ons land komen, of als je over het land zit, er zijn pitexemplaren tussen. Er gaat de hele nacht zo door waarschijnlijk. Ja, er zijn wel opklaringen ook. Temperatuur daalt tot een graad 9. En dan morgen, af en toe wat zon, maar ook dan weer die buien. Er kunnen weer pittige exemplaren tussen zitten. Een graad of 14 west. En aan zee blijft het toch af en toe redelijk wat doorwaaien hoor. Zaterdag belooft een redelijke dag te worden nagenoeg droog. Zondag is dat zeker niet het geval. Dan weer regen. Maar maandag dan wordt het geleidelijk aan weer beter. Het wordt al droog gaan, wat meer zon en temperaturen gaan het beter ook in de lift. Gisteren hebben we nog gehad, twee van mijn collega's, de Helga en de Reinier, zijn op expeditie, klimaatexpeditie naar Groenland. Als u wat meer over wilt weten, kunt u kijken op de site rtlnieuws.nl. Daarna. Het weer werd mede mogelijk gemaakt door de Misschien moet je ze twee juist aanmoedigen. Hij wil dat het oprot. En het wil je op de tijd door in het papa.